En we beginnen nou met Oren de Vries. Die zit hier bij ons in de studio. Want het bestuur van de stichting Campus Colum is voorzichtig positief over het reisvoorstel dat het college van de gemeente Noord-Oost-Friesland op 27 februari sturen naar de gemeente. Betekent voor het bestuur is dat alle voorzieningen die nou een jonkende middelbare school op de campus binnen straks een plek vinden in de Nijkolle. Bij u is voorzitter stichting Campus van Colum Onne Zwart. En goedemiddag Zwart en welkom. Ik ben Anne de Vries. Dat gaat helemaal mis. Sorry. En ik ben hier voorzitter, maar bestuurslid. Bestuurslid, dan heb ik mijn huiswerk net goed gedaan. Excuus. Nou, je bent als bestuur voorzichtig positief. Wat is voor je eigenlijk de slag om je? Want zo klinkt dat een beetje, voorzichtig positief. Nou, wij staan er wel achter de plannen van de gemeente. Alleen dit besluit gaat om yield. En het is een kredietuitstel. En als dat yield er een keer is, dan moet dat hele plan verder uitgevoerd worden. En in die uitvoering, dat zit natuurlijk nog net concreet in dit uitstel. En wij hebben wel ideeën hoe dat kent, maar die herkennen we nog net al jaar in dit uitstel. Dus vandaar een beetje voorzichtig positief. Oké, want op dit stuit even waarom. Er zit, in de campus zit 2 kwalen. Er zit een bibliotheek, het theater en het dorpshuis. Ja, de campus die staat er nou krap om 6 hier volgens mij. Ja. Wie zei ze hier net voor show dat die kwalen zou groeien zouden? Blijkbaar net. Toen had men betoogd dat dit de goede omvang was. Ja. En men hulde ernstig rekening met krimp. En die krimp is net kwam. Het is zelfs zo dat die squal ontzettend groeit binnen. Ja. Dus ze ben echt eerst in de lied. Dus het hele demografische verhaal, dat leidt er nou de silo's heen en dat zei ze alleen. Ja. Ja, en dat is een beetje verbazingwekkend dat die zei bij die vooruitzochten dat nou alweer te krap is. Want dan wil het college, die wil de huidige squalen uit het nou bestaande campusgebouw of daar willen ze onderbrengen. Het met een monofunctioneel gebouw weer nemen ze dat. En de andere voorzieningen die komen dan in een nieuw gebouw. Hoe kun je dat er precies uitzien? Ja, de bedoeling is dat het huidige gebouw wordt uitgebreid met in Holland aan 2000 kanten meter. En dan met alleen nog maar lesjong. Dus alleen nog de squalen komen daarin en de rest van het gebouw, de rest van de voorzieningen die nu in het gebouw zitten, die komen op een plak. Eigenlijk op het plak zo'n beetje werd vroeger de kolle stond. Ja. Dus het is de nije kolle, om het zo maar te zeggen. En daar komt dan wel weer al je, dus wel weer multifunctioneel. Dus er komen de legere squallen krijgt daar functies in. De bennenopvang komt erin. De bibliotheek komt erin. Het dorpshuis. En een zaal voor onze theaterprogrammariën. Ja, dus dat wordt in een groot pand eigenlijk. Maar daar komt dus al die nieuwe voorzieningen komen erin. Klopt. Nou schreeuwen de fractie sinds vorige week een brief met al je vragen over de gemeente. Waaronder best een soort technische vragen. Ja. Leven die vragen echt bij je? Een van die dingen weer, de angst dat er bij de squalen in een apart gebouw moeten. Nou, hij daar probleem met exploitatie en dat soort dingen. De gemeente had ondertussen die technische vragen beantwoorden. En wij hadden geen probleem mee. Het is een besluit wat de gemeente hier nemen moet. Ja. Dus die moeten uiteindelijk beslissen dat ze zoveel geld uitlopen willen voor deze ontwikkeling. Wij denken dat de ontwikkeling zelfs, vanuit de stichting, beheren wij op dit moment dat gebouw. Wij ben ik eigenaar van het gebouw. Wij denken dat dit een goede stap is. Want die squal die hebben gewoon de rondte nodig. Dat past nou voor geen meter meer. Dus daar zal wat aan gebeuren. Maar dus het beste plan is toch breid daaruit. Zet die squalen daarin en op het oren plakken. En er is nog genoeg ruimte. Want er zal eerst wenningbouw komen. Maar dan komt er nou een mooi multifunctioneel gebouw. Ja. En dan kunnen we hier vooruit. Ja, want er is 8 miljoen voor uitlussen. Nou, dat wie echt nog wel wat problematisch, begreep ik of net? Dat weet ik, dat moet dus nog gebeuren. Hè? Er is al een krediet, een periolien versteld van rond 13 miljoen. En daar zou nou 8,5 miljoen bij moeten. Dus in totaal zal die ontwikkeling iets van 22 miljoen kosten. Ja. Nou, hij hem oude Thomas Joene een bierkampzoon in de Kolle. Wat kwam daaruit? Daar hebben we een mooie discussie gehad. Ik ben met al je mensen die belutsen binnen bij de huidige kolen en ik bij de toekomstige kolen, bijvoorbeeld de benopvang weer er ik bij. Er waren wat bjorden aanwezig. En iedereen is eigenlijk wel tevreden over het feit. Of er is wat angst is maar voor veroring. Moet dat nou zo, moet dat gebouw groter worden. Maar aan de andere kant, als er zoveel baan binnen, je wil altijd het beste voor je baan. Dus als die squalen nedig binnen, breid het dan uit. En zwaai je er dan voor dat er een goed gebouw voor waar we omkomt.
Ja. En iedereen die had daar wel zijn ideeën over. Maar goed, dat komt straks bij de uitwerking wel. Maar men wie wel eensgezind is maar over het feit dat deze ontwikkeling eigenlijk wel terug in mat. Ja, dus voor Kolm is dat het beste. Daar hebben we wel eigenlijk roeien is dat alles weer onderbracht wordt, maar zat het voorstel er nou leidt. Nou ja, de mensen in Kolm die erbij zijn, die willen eigenlijk het beste voor Kolm. En dan is dit een ontwikkeling die daar goed bij past. Dan hebben we een goede squallen, kunnen we hier vooruit. We hebben een goed gebouw voor het dorpshuis, voor het theater, voor de bandopvang. Dus wat wil je nog meer? Nou, week zit het volgens mij tongetje toch op agenda van de gemeenteraad. Ja. Wat verwacht je daar nou van? En ben je erbij of niet? Daar ben ik bij. Dat is het zogenaamde peteer, de commissievergadering. En daar kan ik insprutsen worden. Dus daar zullen wij als bestuur inspreken. En ik weet dat er nog een aantal oorinsprekkers binnen. Die zullen daar een verhaal horen over de ideeën voor de toekomst. Ja, maar je zit daar eigenlijk wel achter extra, als je dat correct van wordt. Zat ik het nou is, staan we erachter. Wij willen graag dat die ontwikkeling teruggaat voor Kolm. Ja. We willen graag dat de gemeente die het fiat jouwt aan dit exploitatie of aan dit krediet. En dan kunnen we de plannen verder uitwerken. En dan wil graag mij alle belutsenen, maar dat ken ik net door. Nee, maar als dat er dodelijk is, dan zal dat denk ik al hier wel terug. Ja. Nou, wij willen je bedanken in ieder geval voor de taaljachting. En fijn dat je even hier in de studio komen worden om dit te leggen. Ja, graag gedaan.